Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De Kate van de trossetters in Koudem, maar blauwe. Hij valt onder een nieuwe wet en is nu zelfs legaal. Dat heeft de gemeente Zuidwest-Friesland. En dat jouwt keten meer romte. De WABO-wet zorgt ervoor dat net voor alle bijgebouwtjes een vergunning meer nodig is. De Kate van de trossetters in Koudem valt er ook onder. Zo vindt de bezwierencommissie van Zuidwest-Friesland. Jan Droogsma en Simaten zijn al 3 jaar aan de gang om de Kate open te houden. Hij denkt dat de WABO-wet voor viergende gevolgen zwaar kan voor alle keten. Het is wat ik zeg, een principe kwestie. We zijn er jaren mee bezig geweest en het is goed geëindigd. En dit is een overwinning voor alle andere keten in heel Nederland in feite. Nevens de Vereniging van Nederlandse Gemeenten zit op dit punt keten net meer verbinding willen kennen, maar bloot oranje dat de drank- en de horecawet net toetreden willen maaien. Bij Ketlik is juist een automobiliste op een losrennende buffel botst. De vrouw die zeer het bist dat op de dikroen te let. Het gaat om een buffel van de maatschap Jongsma uit Nijenwanne. Terug het ongeluk is de auto zwiers kan rekken. De auto bestuurde hier neer en ik maar de buffel valt te ta. De buffel die had een stieve poort en had een paar plakken op de reg en op de achterhand. Maar voor de rest maakt het goed. Om vat te komen dat de pinken op een nij uitnaaien, is er extra schrik geplaatst. De telefonische helpdienst Sensor, het drillend verlet van nieuwe vrijwilligers. De helpdienst wordt heel iets vaker bellen en kan daarom het werk kwalijk meer aan. Verleden jaar bellen er 14.000 mensen. Dit jaar ben dat er nota goed 11.000 mensen over uiteenrennende zaken. Eenzaamheid, angsten, verdriet, soms lichamelijke klachten, problemen bij de opvoeding. Nou, van alles en nog wat kan heel verschillend zijn. Maar de campagne Wie wil er naar mij luisteren zal de komende tijd zocht worden naar nieuwe vrijwilligers die het bellers te wutstien kennen. Het mes gaat in de VVV op Vlieland. 3 meiwerkers krijgen dien. De VVV op het eiland heeft financiële problemen omdat personeel nabetellen worden moest nevens de CAO. En omdat er fors geïnvesteerd is in een nieuwe website. 3 van de 8 meiwerkers worden ontslaan. De oren zullen minder werken. De VVV op Vlieland is de enige VVV in ons land die geen subsidie meer krijgt. In de Iselmar bij Makkum is een van Friesland nieuwe vissoort ontdutsen. Het gaat om de marmergrondel. Een vis die gewoon waar in de Zwarte Zee voorkomt. De laatste zien hier komt er ook in Nederland voor, maar in Friesland wie de marmergrondel nog net signaleert. De vis is elke dag via de Donau en de Rijn ons land inkwam. De nieuwe meldkamer van Noord-Nederland in Drachten wordt eind december in gebruik genomen. Er wordt op het stuit druk oefenen in Drachten. De meldkamers van Ljouwert, Greens en Assen worden sletten en komen bij elkaar. Alle 1 in 2 meldingen, zo'n 100.000 in het jaar, komen hier in Drachten binnen. De nieuwe meldkamer is er komen naar aanleiding van de rampen in Volendam en Enschede. Uit de evaluaties daarvan kwam naar voren dat er eigenlijk de kleine meldkamers te klein waren om zo'n soort ramp goed aan te kunnen. Dat is eigenlijk de drijfveer geweest om in Noord-Nederland te kijken of wij niet met 3 meldkamers naar 1 meldkamer konden gaan. Want wie zegt dat wij ook niet zo'n ramp zouden kunnen krijgen? Skipper Bas Krom het maatskoetsie de Lutgediener Smeltekop, de 38e editie van de strontrace won. De traditionele zielwedstrijd van Warkum naar Warmond en waarom. De minderwaarsomstandigheden zorgen ervoor dat het een dregenwedstrijd waard voor de 10 deelnemers. Uiteindelijk voelen 2 scootjes uit. De winst ging naar de bemanning van het scootsie de Lutgediener Smeltekop. Het schip kwam 2 uur eerder binnen als de nummer 2. Ik ben ook IFK-schipper en dat is leuk om een boeitje heen varen. Maar ik vind dat hier gaat het om. Met 4 man op een scootje het IJsselmeer op en ook met Winkelig 7. En gewoon op elkaar aangewezen zijn. En dat is gewoon het vakmanschap van het zeilen op het binnenwater. De strontrace is maandag van start gaan. Deelnemers moesten zo vlug mogelijk Dong van Friesland naar Zuid-Holland in Warmond de stad brengen. Je hebt iets waar dat ik mijn scootjes dien. Brengt dus bij het waar. Vannacht opklarings en kansen buien. Het wordt zo'n 4 graden. Morgen een paar buien. Het wordt zo'n 10 graden. En de eerste wind is matig onkrachtig. Het vierde fruitsjog. Nou, het weekend daar wordt het beter waar. En dan zag je deze kwarteditie van Joert, dadelijk hier en de K-route. En ik meld me maar meer Fries Nijs, aanstonds om 6 uur.